Makkelijk, snel en betrouwbaar. Verzend vanaf nu geld naar Suriname via MoneyGram bij Hai de Vries International Money Transfer met verschillende vestigingen in Paramaribo, Wanica en Nieuw-Nikeri. Overal in Suriname. Geld verzenden naar uw familie. MoneyGram, bringing you closer. Standvaste Radio. Wat gebeurt er in de maatschappij? Politiek en economie. Culturele achtergronden. En entertainment. Je blijft altijd up-to-date. Diaspora Talk. Met Frans Pinas. Oh yeah, en ik ga nu terug naar een ander interview. En nu met Reinhold van Els, meer bekend als Peppy. Fego Peppy. Ik ga er dus together voor Spinas. Maar alla kon badis ma audition alvat wat het nu hier. Alla de diaspora, alla des manatrasi, bij RK programma. Dus ik ben net verrast door jou. Je bel me op plotseling bel. Ja, toch een na zo'n de half 2 jaar. Half 2 is er dan? Met naar mijn afspraken gaan. Ja, toch nou, toen afspraken met bij Abidus iets verrast niet. Ja, maar... Nou, dat is je bel plotseling maar. Oor en kort, toch? Dat kan dus nog. Ja, toch oor en kort even dat hoor. Ik Peppy, meneer Reinhold van Els. Je na VAP nog? Sta je in VAP's review? Nog een keer? Jij bent VAP nog? Je na VAP toch? Je bent zo. Ja. Ja, loco, if you bel me dat inosap suma na mi of suma dat me actie mi trefi dat fa kan nga bel sa ibel me. Isa tak mi na via toch. Ja, maar minus op soort functie je abin apartheid toch? Behalve mij ghetto leider. Ja, loco. Mi de ina systeem voor VAP van mi geld. Loco mi de een bepaalde systeem in apartheid. Van systeem. Mis fa sanego no de. Frans Pinas. Bepaalde sani luku de nation de enkele mino de gelem voor tak bepaalde sani mino de ina muda stress refi daarom te yo okay bel mi I faras mi I begrijp mi. Mi de business na ngawalo trasani mi maar maar je nou bel mi kan de maar je na media maar dus altijd die ready toch wat deed je na pers met je na pers solit in op ubuntu Samsa fijn op ubuntu de Samsa dan wat nee hier om mentor en vind het hoor if you na branded de kwestie je chamago visrechten you know dat tevreden je wat dat staat vast dat staat vast en dat is Amundis, I vind projectje Amundis, alles aan het gebeuren. Januari is review. Ik doe het oprecht. Ja toch, ik doe het oprecht toch. Wat ga je doen in januari? Soapsta eigenlijk? Soapsta precies sowieso, maar contact en boom. Aan president, maar de heer Santoki, Chandrika Prasad Santoki. Breng ik persoonlijk voor de rechter door zaken dus zelf in precies voor verkiezing. Baka verkiezing na nga fasane gonono de da medring na sa volk da bekis de afspraken de meki de belofte fa udu abrago na man volk go ondersteun na man ji amasa man be fanudu do sama be taki do sama be aksi di amabe wanko na mak tuat volk luku volk no ben lopen we Alexander toch altijd. Niet afvallig bij vertrouwen, man. Om dat klik van de zande. Je begrijpt me. Maar aan creëren een bepaald systeem. Kom ik afvallig, samen bo zetten. Dus hoe zou dat accorderen bij de in een bepaalde probleem, de schulden, de paima. Maar dat na alle kondre, dat is een toch Frans Pinas. Ja. Met de Holland trek de paima. Hoe dat? Dan meer taxi na one de paima, maar alle de trakondre. Atang Amerikaans trek de paima. Geen probleem. Dus alle kondre de paima, alle kondre met paima. Wist wat de doelstelling aan bedigi. Maar aan mijn taksa, aan mijn bokong, a volk toch gemoed. A jeugd de vooral de score op tien. Sa aan mijn bodugide, a internet tori. A armoede, de office aan mijn bochako, de werkgelegenheid. Je begrijpt niet toch? De prijzen aan mijn bolukong fasie. Je begrijpt. Bepaalde sandbo ligt bepaalde smaak toch. Ondanks a situatie vakonde. Dus aan mijn abesala precies aan mijn betaki. Dus, Oké, dus Mathieu Charamango visrechter, sana aanklacht. Waarom klaag je dan? Afgesprek voor mij naar jou, misat dat je ook toen naar de VAP, no zoek of je in een zodanige
sa no de tapa moment disi. Dus daar me bige bari na nga asan dat gelijk ina Nee, meu actie sa na aanklaag. De inatisti, mina nga ina fa wan boto. No suku fu frekti mino de mino loste amante disi elk motegi. Dus sana mi plano dat mi etegi no de. Ja toch? Mi ochara mango visrechter na nga feiten na nga punten na nga alasan sa mi abi en afvolk na mi getuigen. Dat moest gewoon duidelijk. Oké. Maar dan bij actie, de aanklacht betekent dan tegen ook naar rechter. Zeg je tegen rechter, Michara Madisco, omdat. Mi ego na nga stukken toch, mi ego na nga papieren toch, afvolk na mi getuigen toch. Snap je? Ja. Maar zijn die in dit stuk of je in de papieren, dat ben bedoel? Ja, ook kon je vindt dat hij toch de dikba is abikba, maar ook kon dadelijk toch, ook kwadoro dadelijk toch. Je kiri boy. Ja toch, ala die afspraken. Ja toch, alles dan ook kon duidelijk niet toch. Dus ano, dus je doet voorbarig in het programma of bel me plus of de massa niet bel me naar de want dat is. Nee man, het werkt zo niet aan Frans Pinas. Ja, je potentie weer persoonlijk van om en ja, mine potentie persoonlijk om minangay na pawamboto toch, minangay na pawamboto en mitafa. Mino de no wamboto. No. De man het trama pu wipi, de man het de igi mana ina sem boto pi de ma ewan wipi slap, maar mi ready ala de standaard is snap je? Amat mina assistent ba, begrijp je? Maar bedoel je nou VAP is mijn actie normaal vraag? Ik zeg jou dat, kijk, ook allemaal mensen toch. Je bent ook een van die mensen van me toch, maar ik mag kritisch zijn toch, ik mag voetak van de standaard toch. Maar nooit, maar je dat afvolk, de man belasser afvolk. Allemaal belasser afvolk. Dat is standaard, dat is restabi toch. Ja toch, no sa gebeur no de. Isa sa gebeur no de. Lu no da strana mi daarom ben je op dat je no de na afvolk. Ja. Arki sa arakere edu na afvolk no de. De me experimenteer na afvolk mag. De me experimenteer na afvolk bere. Isa de me play kiperki na afvolk. De me play dam, de me play skak wala sort san de me do na afvolk. Luku asan fu akurs. Strategie asan IMF Lusu, akos saka voor een paar aantal uurtjes. Maar, niet best op takakos bogwa lucht tobaka. En mijn naam me volg alasan op de voet. Daarom ik die nationalist actie, wat jij bezien, taki F akos of saka. Ama piki gelijk, taki dat ama no man beloof, of dat ama no man taki. Die begrijp je, maar volgens dat niet best op big bang. Begrijp je? Oké. Dus, tegen mij taki, mek de man tak van de sande. Is dat vaak? President kar akondre no de. Va. Amakara kondre tunnel. Tunnel? Amakara tunnel. Amataka meisje fire in a tunnel. Abon toch? Meisje fire in a tunnel. Aan het eind van de tunnel. Amakara kondre no tunnel. Donkere tunnel. Mano sama betaki ano dat bede ambition framang. Begrijp je? No na een tunnel. No die is donkbaar. Dat er een tunnel. Maar ano bede een tunnel voorzien. Abede een heel prachtig land. Sa ibo met moro prachtig. Nanga alla de prachtig plannen. Nanga de sansa allemaal bij in elkaar. Begrijp je? Luku, no mi adverseef mi de dichtbij mi no so mi bo op even. Police bepaalde sangi, maar de kifarag mi even no de Frans Pinas. Meneer Frans. Zeg wel weer more, want kifarag mi no de klok. Maar je na ghetto leider, ik kan bellen, maar we kunnen altijd maar ready. Je na zo je toch. Ik kan bellen, maar zonde arki mi begeven door in een programma toe tak zonde naf mi. Oké. Zondag is van mij. Ik begrijp niet, maar toch niet dat tot naar jou. Maar zondag is van mij. Ja, maar is op senatori. Zondag naar radio in Europa diaspora toch? Dat is maar vrij even. Ja, maar toch niet die award even, toch niet die award even, toch niet big up je even naar award toch. Je big up me. Me big up je ook twee en ghetto leider. Ja, toch. Ik weet dat je herinnert dat 2 jaar amago je tak president nou toch met tak Chandrika Persat Santoki. Ja, met tak Chandrika Persat Santoki. Oké, tak president. Dus 2 jaar Santoki go visrechter. En dat niet kan ik dat no afak dat mi overwinning. Oké. Afak dat mi overwinning omdat mi tja getuige toch. Actie mi sumana getuige, actie mi sumana de getuiges mi no. Sumana de getuige dan. You sowieso niet, want je daar Holland. Alla desra na masa efire, alla desra na masa man be bolof, alla desra na masa man be gona de ma osogo dansi, de bolofta de aspraka, de sansa man be taki, iba begrijp me. Fa amabo setting. Ik heb toen de eens aan je want Ida Holland dus min vieren. Ida Holland dat juist is, neem zijn extra pakket go toch omdat hij wakka. Ik begrijp me toch?
Desansa uno bo me gebruik voor desan dat morgen na desan dat we zoeken naar kantra no de. Ano mi althans ja want luko mi altijd mi hostel in alibi mi na hostel man. Altijd mi set mi san furuku mi gebruik mi san furuku. Dus mi enyang mi edrin alade me pai mi vaste lasten Frans Pinas mi no mag klagen maar apoti volk luko mi ewaka in alade uku fusranang. Mi niet na alade problemen. I begrijp me. En sana asani a president is bodaki ama bode echt sociaal die de zwakkere maar ama si schrijf ano ama sa mi nanga ama no de sociaal bezig schrijf ook toe. I begrijp me toch lukwera mi ano fu abob. Mi na FP da moet go na safe abob luku fa FP daarom ik mi no man kos FP luku fa FP de sinds begin ama de sociaal bezig. Sinds begin fu a regering disi ama de sociaal bezig. I begrijp me toch FP nou man na ala den desma bijna sa denanga de probleem sa doro na man wis anoma dek desma probleem helemaal maar ama isukuf kon desma tegemoet nanga ama salaris nanga sa ama verdien ama isukuf pus go baka die apoti volk is je begrijpt me dus het is juist het omgekeerde geworden dus nu akkoord juist na AVP ik doe aworo sa president bem do ja toch. Ja, maar... Ja, toch, Frans Pinas, ben je er nog, Piki Mino? Ik denk aan de tanga, maar VP heeft een eigen zak, toch? Je verwacht ook niet dat de president... Nee, maar in je desmata pot je toch, omdat lukuno. Aan meerderheid voor desmata atsu equatie in een volk. De moro bigiere. Maar if je lukuno no desa gebeur, na de gudu, wij komen moro gudera de pina, wij komen moro pina. Dan suma eluku de pina wang. If you sat on the top. You said on the top. Je luku so de guduang. Dat de guduang, de miljoenen voor de guduang, ik kom morgen voeren. De gebruiken voor de pinawang, en las wat helemaal plus. En ik kom morgen de stress-refi. Fawaka. Ja toch? Ja toch? Na de pinawang poti dat pe tuto. Oké, me lees puro. Maar no de pinawang no man na kota pidoro. Des mas asu ekwis no man na kota pidoro. Luku a basukata, a datrakata tori ego. Luku de swangero vrouwen. Dat nou, de probleem toch, maar los allemaal probleem op de president. Maar bepaald dat desma sa sitak aben fanodu. Lek asansa de ka datrakata. Gi desma sa no aben bu stress-refi. Ebe man kon desma dat toch moet wan fasi toch. Dat is alle de kata dat teki. Ja, me lees. Maar luku de subsidie etap oké, het is te begrijpen. Maar voor wat kan de ma, sa afopching, gripching, sa efodin tanga nu ete, sma de sa efodin 18 nanga 22 nanga 2000 SRD. Sa mus pai de besmoni gi desma gwa skoro. Sa mus potuan patunya tap fire. Sa mus pai EBS nanga watra Frans Pinas. Ne ben ki etawalisi, you know deja mi deja. Sa metegi adati eteki de arki. Ja toch. Iba kremi toch. En pemi e waka de masref ne waka de problema de man mi tanga de problema te de mere nanga de bigi wagi nanga de sirina na londe sma bi flok mo pasisi de sems ma pe de man be gona de sma oso de sems ma sa de sma be go taki u fotromi u gima mandat u gima potra u gima mafti matalanga te luko de shitaki ala de leider disi de me feti fu wansa no mo amakti nanga moro makti asya man se tak 28 zetel no de Frans Pinas. Ja, maar meneer Van Els, waar is het misgaan dan tussen jou en AVP? Want je bent een ghetto-leider met shit-up internet, je mekomen, bari, je doet mensen... Mijn ghetto-leider... Vicevoorzitter om mensen titel de elkaar. Mijn ghetto-leider, ik heb een verantwoording naar mijn tapu. En dan ga ghetto met het no-no-de. Toch? Als Surinaamse bevolking. En je tak agato da ineter krioro wana hun die staan hier panisi ingi potisma we bedoel te tak gato je begrijpt kan dit aan je familie schrijven want je hebt alasi je hebt kwata je hebt para je hebt nikeri je hebt albina in a binnenstad ala sotse dus masa abe minder boom dus masa sa is don nanga de problemen sa met sa lashoop is omesma lashoop no de ina kondre no want anja moro wangweli ba kondre maar dat is moeilijk. Maar in egi kon er mag las vertrouwen toch. Waarom moest de altijd toch? Want Bribi moest de altijd toch. En Abribi dat moest kon toch. Maar Abribi moro in a keldisi. Pepi, maar waar is het misgaan? Desman las vertrouwen ba in a keldisi komt tegen je. Desman las Bribi ba in a keldisi. Omdat desman sipakanga van zaken go.
Desma Shifuru. En desma no de lek fosi moro tak desma ne volg a politiek. Desma volg alasan no de. Desma luku de skerm. Fosi desma no be volg maar no desma volg. Desma sisa e play no de. Ja, maar een vraag naar you. Maar abo vraagpinas media timonisa ibe actie in aso. Nee, mijn actie toevraag ete. Dan we horen aan 12 minuten dan. Je hebt 2 minuten ja ete. Waar is het misgegaan tussen you en AVAP? Wanneer? Ote aburia kon tussen you en a partij? No, Buria no def minang apartheid. Say de mek Buria def minang apartheid. Buria no def minang omdat mi tak pa desande. Me tak pa desande mino ma je po desma voor de gek. Oké. Mino ma je po desma voor de gek. Met Buria de, want je jaar partijvoorzitter of is voor het gerecht. Dat na een vriendelijk toon intrappen. Het mag toch. Het mag toch. Het is oprecht toch. Maar Theodorov is rechter. Dat moest dan aan Chandrika Prasad Santoki. Dem soort ding? Wat weet je dat de rechter met hem doet? Loco, Frans Finans, liep dat die rechter jaren. Nee, maar natuurlijk, je hebt wel toe toch. Liep dat die rechter, liep dat die rechter Frans Finans. Frans Finans, dan moet je een suite zonde bakana. Wat tak bakana? Of hoe dat bakana niet more? Hoe kan dat altijd? Abupa. Yes. De kasonde, blessie. Juist. Reinald van Els, ghetto-leider. En hij is van plan om president... Nou, moet ik zeggen, president? Nee, niet de president zegt, joh. Hij zegt zelf, hij is van plan. Meneer Chandrika Prasad Santoki, president van Suriname ook, om voor het gerecht te slepen. Want hij vindt, meneer heeft heel veel dingen beloofd en hij komt zijn belofte niet na. Wij gaan het meemaken. Je luistert naar Standvaste Radio. Heb je ons gemist? Check ons op standvasteradio.nl.